Ze hebben nog een week om het scootje klaar te maken. Dan moet het officieel te wetterlitten worden en er moet nog aardig wat gebeuren. Maar je ziet ook het wel, we zijn er ook bezig met het intimmering van de roof. Het is een authentieke betimmering, want het is een oud stukje werk wat er maken we met. Maar het scootje moet net alleen nog vlug worden, maar ook mooi. Er zitten al haast 1200 uren om werk in. En de hele familie werkt het mooi. 3 generaties ben haast alle dagen in het spier. Het scootje dat weer helemaal leeg. Het wie een casco. Er zit eigenlijk niks in. Hij weer wat dat betreft wel verlengd. En er moest dan heel soort on gebeuren. Om het verliezen hier die de familie Leenstra maar een oorscootje mooi aan de wedstrijd van de IFKS. Maar dat scootje wie eens wat te langzaam. Maar dit skip kan wedstrijd woon worden. Ja, dat denk ik wel. Het is natuurlijk wel een gedurfde uitspraak nou, maar ik denk het wel. Het is een scootje met een lange historie. Bouwd in 1904 in Drachten en het had sindsdien als westskip en recreatieskip. Maar nu moet het onder bak in de wedstrijd van de IFKS. Nou, we hebben het skip nog nooit ervaren zien en we hebben ik nog nooit in het water zien. Maar ik heb er alle vertrouwen in dat dit scootje meer kan als een skip. Een nieuwe skipper die het wedstrijd in iemand met een nieuw scootje, het klinkt als een gok, maar nevens Leenstra is het een voordeel. Op het oude skip hingen natuurlijk wel altijd bepaalde patronen en nou, het wie altijd eieren, of tenminste dat is dan bekend. En met een nieuw scootje ga je een nieuw avontuur aan en ja, maken dat extra spannend. Misschien wel, maar dat is alleen maar mooi. Na een week sneeuwen wordt het scootje te wetterlitten in Heeg.